Abracadabra. Yo, ik heb een superleuke goocheltruc voor jullie. Moet je eens opletten. Zien jullie dit hier? 250 V-bucks. Portemonnee. Support de creator code Rudy. En bam, een nieuwe emote. Wauw, zomaar in één keer. Woesh. Superleuk, moet je eens kijken. Een aap doet een dansje, wat mooi. Ah ja, maar deze video gaat eigenlijk over mijn super toffe weapon rap. Eigenlijk gewoon mijn rap. Ik hou al van raps. Want check dit. Ik heb hier een super zieke carbon gold rap. Oef. Op de gun. Op de shotgun. Op dit geweer. Op dit geweer. Op dit geweer. Ja, heel vet. We gaan even mensen killen met deze nieuwe carbon gold rap. Ik vind het echt super sick eruit zien. Excuseer mij. Meneer, wat doet u? Zullen we anders gewoon even lekker naar Risky Reels? Oh nee, dat is het blok. Risky Reels weg. We gaan wel. Oh, sneeuw of retail. We gaan retail. Ik heb een idee. Dit is een beetje een nieuwe rotatie voor mij. Start ik bij retail. Pak ik daar die cable Beno. Daarna de vliegzeugo. En dan ga ik met de vliegzeugo mensen killen. Dat is mijn way to go. Trouwens, ben je nu op mijn kanaal? Zeker even abonneren, zou ik echt enorm waarderen. En ben je al geabonneerd op mijn kanaal? Excuseer mij, waarom? Grapje, druk even op dat belletje. Kan ik waarderen, want YouTube is nogal broken. En echt de helft van de mensen die normaal mijn video's kijken, krijgen nou mijn video's dus niet te zien. En dat is heel vervelend. Het is niet alleen maar mijn kanaal, het is maar meerdere kanalen. Hey, pak de pump. Hup. Maar ja, dat is gewoon ultiem naar dat het nu even zo is. Oké, we hebben een sniper. Dat is, weet je, het is niet verkeerd om te hebben, maar het is niet het meest ideale begin. Laat ik het daar maar op houden. Ik moet even gewoon een AR en een shotgun hebben. Daar komt het op neer. Ja, hier ligt gelukkig een kistje. Komt u maar. Dat is al de SMG. Kan ik denk beter zo snel mogelijk deze ruimte looten voordat die man vanuit die andere kamer komt. Een shield pot. Oh my god. Ik kan al wachten op een mini, maar ik vind het best wel riskant. In solo's in retail. En vaak ook in andere plekken, omdat er heel veel mensen landen natuurlijk. Dat gaan we niet doen. Hey, let's go. Yes, very cool. Is nog een kissie. Oké, dan looten we dit even lekker. Het is altijd de vraag waar mensen naartoe roteren natuurlijk. En daar hebben we mooi. Wat zit erin? Oh my god. En hier liggen minis, natuurlijk. Stik in huig. Spel. Even zo. Oké, nou heb ik een mooie loadout. Ah, geef ze me nu ook gewoon minis. Daar kan ik echt niet tegen. Allee, laten we maar even onszelf gaan bemoeien met wat mensen. Lekker met de meiden. Oh, wacht, een full pot. Shit, die moet ik wel echt even innemen. En een veel betere AK. Thank you, very cool. Yes, indeed. Hé, hey, jongens, laten we even 200 miljoen duizend likes halen. Moet wel lukken, toch? Ah, daar. Mensen vloog mijn scope net even een stukje omhoog. Dat was niet raak. Oh my god, how then? How was dat niet raak? Maakt niet uit. We pakken hem nu nog wel. Oké, dat was een headshot. Oké, we gaan erin. Push it to the limit. Oh nee, shit, mijn keyboard. Nee, wacht, dit is niet oneerlijk. Man. Denk eens aan mijn keybinds. Hallo? Ja, ik kan het uitleggen. Dat duurt echt langer dan gehoopt. Ik gebruik mijn oude muis weer. Dat is het. Die is echt 100 keer zo zwaar als mijn vorige. Ja, ik heb een heleboel smoesjes, jongens. Yo, ze moeten die crosshair veranderen. Dat is het probleem. Ja. Het moet allemaal iets duidelijker worden. Ik vind die witte vind ik totaal niet fijn. Zie ik continu over het hoofd. Kan ik niks aan doen. Nou ja, hij is dood. Oké, top. Ik heb bandages laten liggen, dus het is niet echt meteen een wereldramp of zo. Totdat iemand anders met mijn rug schiet. Dan wel, dan opeens wel. Dan wordt het heel vervelend. Hey, en zoals ik zei, hè, ik neem heel vaak in de ochtend op. Dus dan krijg je dat soort dingen. Er zit nog allemaal slaap in mijn ogen. Ja, ik kan niks aan doen, jongens. Echt helemaal niks. Bandages, waar heb ik die gelaten? Ik ben het even kwijt. Oh my god, heb ik deze gewoon net laten liggen? Dat kun je niet menen. Ik ga even kijken waar ik die bandages heb gelaten. Was dat hier? Nee, waar heb ik die... Oh ja, ik weet het al. Allee, die zit gewoon hier. Pada. Lekker man, lekker healen met de meiden. Ja, eigenlijk moet ik wel bouwmets hebben. Laten we eerst gewoon even hout verzamelen hier. Het is meer van, al crash ik met mijn vliegtuig, dan moet ik wel kunnen vechten. Want heel vaak blijft je vliegtuig hangen achter construction natuurlijk. Dus vooral ook omdat je, laten we zeggen, god, ik schot me een ongeluk man. Met je vliegtuig door een gebouw heen wilt vliegen. En dat is ook niet echt een normale reactie. Of zeg ik het zelf. Maar toch doe ik het heel graag. Oké, let's get him. Ik zie niemand, hè. Daar zie ik ook helemaal niemand. Boom. Dit vind ik altijd zo risky, hè. Mensen kunnen me nu zo neerknallen. Maar dat durven ze niet. Oh, ik zie... Oh, mijn god. Hij heeft hetzelfde plan.
Kijk, en dat was een mooi snipe hier weer. Oh. En tada. Hey, het is maar dat hij daar niet maakte. Maar alsnog, he did. Oh, dat was intens. Ik weet dat de storm komt, het gaat kriebelen. Maar jongens, hier ligt een slurp. Dat wist ik al die tijd al natuurlijk. Daarom neem ik de tijd om dit. Ja, snap je? Alright, dynamite. Oké, vliegtuig. Hier, I come. Heb ik al zo'n shit? Volgens mij wel. Vlieg! Vlieg! Vlieg, zeg ik je! Hoedoe! Hey, ik heb allemaal HP nog. Bedankt, slurp. Ik waardeer het, makker. Oké, kunnen we ook nog even een keer een game doen waar ik wel meer dan 15 kills haal? Dat zou ik echt heel tof vinden. Maar dan moet ik ook wel even in het begin al meteen 10 kills hebben. La la pa pa da pam. Pa da pa pam ba da pa dam pam pa ba da bam bam. Waar zijn de mensen? Daar hebben we er een. Target acquired. Ik moet nog even mijn slaaphoofd wakker schudden. Nee, dat is een paaltje. Kak. Ik hou niet zo van paaltjes. Boe, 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 boes! Snikkenhuik! Wow, what the fuck? Oké. Nou, ik ben achtergekomen dat ik kan remmen, waardoor, hè? Dat is wel leuk. Oké, we doen ook gewoon... Oh, ik kan dit landen als een pro... knip het even uit. Doe gewoon lekker je ding, doe gewoon lekker je dansje. Zie je? Lekker landen met hem. Oh, net langs een boompje op. Wat weet je wat? Trouwens van mijn carbon vliegtuig, shit. Ja, ik hoor het alweer! Je wil een dogfight aangaan! Oh, was dat een hit? Holy shit, oké, draai even sneller bij. Die menker moet dood. Oké. Oh, mijn... Oké, die is neergesniped. Dat is niet helemaal chill. Mijn... ik gebruik nu zeg maar mijn kapotte muis. Ik dacht dat hij het wel deed, maar soms schiet hij dus niet. Ik weet niet waar die is. Het is wel tijd om te looten nu. Oh! Weet hij waar ik ben? Oké, ik doe even snel healen. Doei! Oh, fake default! Op! Oh! Dat was zijn spike trap. Ik heb nog geen aan, hoor. Oh. Oh, nee. Ik heb geen idee meer waar die is nu. Oké, het zijn nog twee man. Kom op, muis. Stop nou eens met volgen, we zijn jullie allemaal. Dat is één. Nee! Mijn ceiling was net te laat. God damn it, man. Kak met peren, al die... Fake defaults. Hey, 104 bucks. Daar heb ik veel aan. Oh. Wat mooi. Hallo.
Wat was dat niet raak? Wat was dat wel raak? Oh. What the fuck? Dat zou ik niet gebeuren. Oké. Okay. Hallo. Thank you. Very cool. Ik hoor hem echt onder me, maar... Hoe kan ik hem daar horen? Doesn't make sense. Hallo? Oké. Okay. Lekker headshotje hoor, Rudy. Lekker bezig, pik. Kom op. Was daar een default bezig, jongens? Aight, got him. Oh, die nades. Even snel dit doen. Was daar eigenlijk aan het focussen? Oh! Oké, okay, he dead. Jeez, mag ik nou even healen? Dank u wel. Dat was nog een guy. Dat was niet eens de guy waar ik op focuste deze. Jammer, helemaal geen bandages voor mij. Ik kan twee dingen doen. Of vliegtuig pakken, gewoon gaan. Of proberen die gast daar neer te snipen. Het is allebei best wel kut eigenlijk. Vooral omdat er sowieso één in mijn rug komt straks. Nee, die zat erop, ouwe. Die zat al 100% op. Ja, nou ja, daar gaan we kans op healing. Daar gaat hij dan. Oh ja, wat mooi. Oh, what? Dus je probeert te zeggen dat hij dat langs opging, richting zijn hoofd, maar... Toch ook weer niet. Hoe is dat logisch? Dus dat was de aflevering. Yay! Ik ga nog te vaak dood door dit soort kleine Fortnite-probleempjes. Vind ik echt enorm jammer eigenlijk. Vooral omdat ik elke keer in een top 10 situatie kom, weet je wel. Dat is gewoon naar. Of top 10, zelfs top 5. En dan... In ieder geval, ik hoop dat ze dat binnenkort allemaal aanscherpen in plaats van dat ze nieuwe content uitbrengen. Zou tof zijn. Maar in ieder geval, de carbon skins zijn wel heel vet. Dat vind ik wel echt genieten. En ze gaan de goede kant op qua cosmetics en zo. Maar dat is natuurlijk allemaal dingen die je kan kopen. Ik wil gewoon dat de game even iets meer soepel of functioneert. Want als je ervan uitgaat dat je iemand killt met die snipe en dat gebeurt niet en vervolgens killt hij jou. Ja. Yeah. Snap je? Maar ja, beetje jammer. Maar jongens, die solo win komt er wel hoor. Ik zweer. Als ik even tijd heb om te spelen. Ik moet nog steeds bijkomen van al mijn drukke activiteiten. Jullie zien binnenkort ook weer een stream van mij natuurlijk. Daarin gaan we even meerdere winst halen. En ja, tot dan. Een andere video. Hey! Peter.